Ik probeer het nog een keer. Ik probeer het nog een keer. Zie, dit is de cameraman. Ja. Zit ik je even voorstellen of dat is zelf? Ja, nee, ik ben Dirk, ik ben de cameraman. Die Dirk? Ik val in, want ik doe dit normaal nooit. Wat doe je dan? Ja, ik doe wel camerawerk, maar ik zie nooit binnen. Ik ben meestal op paard, op reportage. Kies dit nou een keer met mij, man? Ja? Ken ik daar wel in die camera? Ja, past dat wel? Ja, zeker. Oké, maar vind je het wel leuk? Vind je het wel leuk? Zeker, ik heb een kaartje nevens mij gekregen. Dus, Dat is niet kaartje hoor. Ja, dan moet je wel even goed in de gaten houden, hè? Want je nou ben ik nog makkelijk bereikbaar, hè? Je wist net hoe het eruit komt, hè? Dit is sky high straks. Ik ben een speer. Ja, helemaal. Straks als het zo'n jurkje van die Oktoberfest een keer. Oh, dat bedoel je zijn met de buust omheen? Ja, die, ja. Ja, daar was toen mij wel in gaan. Ja. Nou, waar weet? Nou, Oh, begin. begin. Sorry. Dit is